Vaste Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up-to-date. Diaspora Talk. Met Frans Pinas. Middag vanuit Nikeri. Hi boy. Met mij gaat rustig, man. Rustig. Alles goed met jou? Ja hoor. Wat doe je nu sinds je de politieke stappen gemaakt hebt? Nou, attack mijn stap nou, maar de switch. Even om direct erop in te gaan. Even zien, vaak kon er het draaien. Dat was William Waidu, waarzegger. Wat had jij gezegd? Hij was William Waidu, mijn long uit de combinatie dat hij sap dat de man is naar bad guys. En je schiet van mij draaien konden. Je bedoelt combinatie voor NDP, je long op NDP, of soort combinatie, of PL? U zei daarnet misstap, toch? Jullie weten allemaal dat ik de NDP ben gaan ondersteunen. Ja, op het laatste moment, ja. Right? Uh-huh. En iedereen verlaat iets dat slecht is naar iets beters. Dat is ieder mens leven, toch? En ik zeg, als we kijken naar wat afgelopen anderhalf jaar, bijna 2 jaar gedaan is, dan heeft Waidu William gelijk, toch? Ik zag dit al aankomen, toch? Want ik heb die jongens van dichtbij meegemaakt, de huidige regering. Je zag dit aankomen? Ik zag dit aankomen, want ik had gewaarschuwd. Deze jongens menen het niet. Ze zeggen alleen aan het volk dat ze het beter gaan doen. Broer, meneer Pinas, ik denk dat wel echt elke Surinamer die het meent met Suriname, verwacht ook dat het beter zou worden. Snapt u? Ja, ja. En wat we tot nu toe hebben meegemaakt en wat we hebben gezien, al die leugens en misleiding waarvoor we gewaarschuwd hadden, ja, we gaan allemaal gebukt eronder. Maar meneer Waidu, maar je weet ook dat zij een puinhoop hebben overgenomen, toch? Van 10 jaar misbeleid, wanbeleid. En precies daar is dat verhaal wat het volk wil geloven. Precies dat is het verhaal wat het volk wil geloven. Toch dat er een puinhoop over is gemaakt, broer, met friends en family. Met friends en family los je het een puinhoop niet op, hoor, hè, tussen aanhalingstekens. Wanneer er een puinhoop is, dan los je dat niet op met een friends and family. Dan los je dat niet op met familie accommoderen. Wanneer je vraagt het volk te bezuinigen om puinhoop op te lossen, dan trek je mensen bazookaarten niet in. Dan gaat het gezondheidszorg niet ten onder. Dan gaat het onderwijs niet ten onder wanneer je puinhoop wil oplossen. Weet u wat allemaal nu gebeurt met staatsbedrijven, meneer Pinas? Nee, jij gaat mij vertellen. Wat, je klinkt strijdvaardig, Waidu. Ik ben altijd strijdvaardig geweest, maar ik ga... Nee, je klinkt echt strijdvaardig nu. Kijk, meneer Pinas, ik heb het altijd gezegd. Elke politieke partij op papier en statuten meen het met het volk. Elke politieke partij, alle politieke partijen zijn goed. Maar het zijn steeds de mensen waarvoor ik altijd heb gewaarschuwd. De kapitalisten. Zij hebben geen politieke kleur. Hun politieke kleur is money. Is geld. En dat is wat we weer zien. De mensen die gerotzooid hebben in andere regeringen zijn weer in dezelfde regering. Maar het volk wordt niet wijzer daarvan. Politici die zich lenen voor zulke praktijken zitten nu in het assemblee. Hoe hadden ze gepredikt toen ze aan de andere zijde waren? En dit is wat ik zeg en daarom zeg ik weer. Ik ga gebukken onder de situatie. Ik ben rustig. Weet u waarom? Omdat mijn voorzitter gezegd heeft, geef die heren de ruimte om te regeren. En dat is precies wat ik doe. Geef die heren de ruimte. Nu kan alleen de jongeren van Suriname een vergelijking maken. Wat is een regering onder NDP-regime en wat is een regering onder VHP-regime? Ik praat niet eens over ABOP. Begrijpt u? Dus dat is precies wat ik wil aanhalen. De verduidelijking. VHP heeft ons allemaal, niet allemaal, heeft de slimstemmers flink gepakt.
En één ding nog meer, meneer Pinas. Wanneer men zegt dat men heeft gestolen. Elke dief wordt opgepakt. Waarom nog steeds niet? Is onze justitiële apparaat zo zwak? Wil de president het volk dat wijs maken? Dat er geen bewijzen zijn? Al die diefstallen die zo overtuigend werd aangekondigd voor de verkiezingen. Waar zijn al die strafzaken gebleven? Die zijn in onderzoek, Waido. Naast Roodschap van Carifesta. Broer. Gles, wat er allemaal... dat is wat de president zegt. Die zijn allemaal onder onderzoek. Bepaalde mensen zijn voortvluchtig. En dat is precies wat ik zeg, hè. Het verhaal dat wordt aangekondigd en het volk moet het geloven. Ik neem het niet kwalijk. Want sinds 1975 wordt het volk aan de lijn gehouden. En frappant genoeg, iedereen blijft geloven dat dit het beste is wat wij verdienen. Terwijl groepen zich verrijken, wat alle regeringen gebeurt, blijft het volk inleveren en iedereen blijft stil. En dat is precies wat ik aanhaal. De macht blijft bij het volk, maar het volk snapt dat niet. Omdat, weet u waarom? Omdat de meeste mensen in de samenleving, iedereen zoekt naar een baan bij de overheid. Iedereen wil zijn eigen voordeel hebben. Wanneer Waidu huis aan huis ging, en Waidu zei van, minoma zit rokogi, minoma zit nexgi, werd Waidu uitgescholden. Want Waidu, etaka waarheid, Waidu noma zit nexgi. De man stem, want ik ben nu in Nigeria en ik draai een zaak. Ik draai een winkelzak en ik krijg elke dag mensen hier en zeg van, Waidu, de man belooft uno, jongen, de man kies uno. Met dat dief naar libido. We geloven in mooie praatjes. En dat is precies wat deze regering verder doet. Staatsolie verpand. Ze hebben toch een doekoe gehad afgelopen, een 60 miljoen of zo? Van waar is dat gekomen? En niemand zegt wat. Dus dat hele verhaal van verpanding, niemand zegt wat. Bronnen zijn verkocht, oliebronnen. Terwijl deze regering bezig is naar opties te bekijken om het te verkopen. Niemand praat over die leugen dat het verpand is. Snapt u waar ik naartoe wil gaan? Is aan jou als oud-politicus, je bent nog politicus, om het naar buiten te brengen, toch? Ja, maar dat zeg ik toch en dat zeg ik weer. U belt mij zo vrij plotseling, ik kom vandaag van de stad. U belt me vrij plotseling en ik ben altijd ready om een stem te laten horen. Maar ik heb het ook gezegd, wanneer ik niet gekozen word, is dat de keus van het volk. Dat wil zeggen, Waidu moet niet meer praten. En daarom, je nog Shimi naar Facebook morgen, je nog Shimi nergens meer. Maar omdat u mij belt en ik zeg van nee. Ja, we gaan je blijven bellen, maar Waidu. U wilt horen, dan moet Tegi. Nee, maar... dat heel ver... sorry. Yes. Maar ik ga je toch niet alleen horen rond verkiezingen? Daarbij nee, verkiezingskandidaat of zo. Klopt. Nee, Waidu is nu bezig. En wat je moet weten, laat ik het zo zeggen, hè, meneer Pinas. Iedereen vraagt waar Waidu is. Ik denk dat Waidu William de enige parlementariër is die geen salaris heeft, die geen ziektekostenverzekering heeft. Want Waidu heeft niet geregeld, hè. Want elke ex-parlementariër mag zich beroepen op een beleidsadviseurpost, hè. Ja. Waidu heeft verzuimd om het vooraf te regelen. Voordat de verkiezingen aankwamen, moest ik het hebben geregeld. Want zo gebeurt het in de Surinaamse politiek, toch? Zit dan snel. Maar ik heb vertikt en geweigerd om het te regelen. En nu heb je spijt van? Ik doe het... Nee. Geen spijt. Ik wil alleen de jongeren aantonen dat wanneer je eerlijke politiek voert, je gaat gebukt onder de situatie. Maar Waidu geeft niet op. Ik heb na de verkiezing mijn zaak, zeg maar, voorgehouden aan de regering. Ik moet nu advocaat nemen om een zaak die, zeg maar, van oktober verschoven is naar december. Ik ben al 2 jaren zonder vergoeding. Mijn gezin, luister goed, en ik hoop dat heel Nederland luistert en Suriname. Een ex-parlementariër die vecht voor zijn volk, zit al 2 jaren bijna zonder ziektekostenverzekering. Dus wanneer het beeld wordt gecreëerd dat parlementariër, tegen een parlementariër, dat in Libië zit, dat in Mickey,
Why do his bewezen, brada, mi libi na mi schadeloosstelling? En tijden na day, why do ego gebuk onder de situatie? En ik hoop dat december mijn zak eindelijk op de rol staat, zodat ik mijn, zodat er uitspraak gedaan kan worden, zodat mijn kinderen en mijn vrouw verzekerd kan worden. Dat is wat ik hoop. Maar je kreeg ook een schadeloosstelling, toch? Als ex-parlementariër. En dat is precies wat leeft in Suriname en Nederland. Wij als ex-parlementariërs, de wet is gewijzigd in 2015, wij krijgen niks. Luister, ik herhaal. Wanneer je eerste termijn aanzit, je krijgt niks. Op je 55ste jaar krijg je pensioen. Wanneer je twee aan insluitend termijn aanzit, dan krijg je je volle pond. Dus laat Suriname en Nederland weten dat wanneer je parlementariër bent en je eerlijk en oprecht je taak wil doen, je letterlijk niks krijgt, brada. Vooral wanneer politiek rancune wordt toegepast op je. Dus nu heb je geen inkomen, zeg jij? Ik heb geen inkomen en daarom heb ik mijn huis verpand. Iedereen mag. Waarom ik zo alles openlijk zeg, meneer Pinas? Jongeren van Suriname moeten weten. Tegooi naar politiek, en ooit heb ik het gezegd, tegooi naar politiek aan een voetroon miljonair taps ma bakka. Omdat trappolitici doen, die maar om in duizenden hectare, om in grong, picking sitcom, brada trong adviseur, omutante, why do you geweigerd om dat mee te doen? En daarom zeg ik weer, nu heb ik geen inkomen. Wat ik heb gedaan, ik heb mijn huis verpand. Ik ben nu een zaak begonnen met draai mijn winkel naar Nikeri. Maar ik ben op 29 oktober had ik opening. Oké, okay. Wat voor winkel heb jij in Nikeri? Het is Milop, Unudraaf in Nederland. De naam is Toko West. Okay. Het is een supermarkt. Iedereen vraagt ook aan Waidu. Uh-huh. Waidu, wat scheelt jou? Wat zit in jouw hoofd om in die branche te gaan van supermarkt? Want ja, iedereen zegt van die branche wordt overspoeld door zeg maar een Chinezen. En nou, ik zeg van Milova uitdaging. Snapt u? En hier ben ik, broeder. Ja, maar Waidu, je hebt toch iets overgehouden aan de politiek. Ik bedoel, ik hoorde meneer Doekie hier vaak op jouw naam. Je zegt van, jongen, oom Johnny, koop dat voor Waidu. Daarom is Waidu naar NDP gekomen. Waidu kiest Range Rover. Mijn hectare grond. Nou, ik kies van Chimoni, dat ik kan gaan zitten van supermarkt. Ja, dus En dat is precies wat men doet met jongeren die in de politiek met alle eerlijkheid hun land willen dienen. En dat is precies wat men doet. Het karaktermoord. En daarom zeg ik weer, een verhaal droppen op Facebook, een verhaal zeggen van iemand, dat kan iedereen. Maar iedereen die in die kerry woont, weet dat Waidu nog steeds een Lexus rijdt. Snapt u? Iedereen weet dat. Iedereen weet dat Waidu geen hectare grond heeft gehad. Iedereen weet dat Waidu geen Range Rover rijdt. Het zijn allemaal verhalen. Maar voor die misabi en die mistakikba, en ik heb het altijd gezegd, wat er gebeurd is en welke joke men erover maakt, zal ik één ding zeggen, meneer Pinas. Vastberaden, onbevreesd, zal ik mijn mooi land dienen. En mijn focus is de komende generatie. Over Doekie, over die namen die je daar noemt. Deze mensen zijn gepasseerd station. Hij is nu in Nederland. Mijn hoop dat ik ben boendrape, maar ik sani. Maar mijn naam Doekie moet herhalen. Maar ik kan mijn naam dat nooit nog abtrobi. Amman, ik ben politiek fasi, ik ben politiek fasi. En daarom heb ik dan takken toch. Alle parlementariërs zijn rijwang biggie Hilux of een biggie waggy. Brada, je hoeft krijgen een schadeloosstelling van 17 of 15.000 netto RMI man. En als je kan per maand, Hilux, per maand. Is niet verkeerd. Ja. Dan een kwarkie moest vadoen toch, meneer Pinas. Ja, zou je denken. Begrijp, maar goed, u bent journalist. U zal eigenlijk zelf op onderzoek gaan. Mm-hmm. Wanneer bepaalde politici zeggen hoe ondernemend ze zijn en hoe vermogend ze zijn,
dan mag het volk zelf beslissen hoe ze aan al die vermogen zijn gekomen. En daarom begin ik nu al, goed dat u heeft gebeld, om aan te geven hoe ik nu een winkel heb opengemaakt. Mensen zeggen ook toch, no pas wat je doet in pura money. God zegen natuurlijk. Toch? Ja, maar no, voor je pura money, money zijn de keita politiek. Nu, voor je, nu pas ga je het investeren, no? Zuiver, mi barara. En daarom zeg ik meneer Pinaas, en ik wacht op onderzoek af, toch. Het is gewoon met een klik op de klok, maar, op een knop. Hey, maar hoe kom je aan het geld man, voor op een supermarkt? Dat is zo, hoe kom je aan zoveel geld om een supermarkt te gaan openen? Dat bek ook argwaan bij mensen. Nee, maar dat zeg ik je weer. Mi tegi mi verpand mi osso. A osso sa mi tik na DSB, paiman. Ja. En met taking ook, to de massa sabi gua CCB, dan mek de man go look om en wij doen leni. Dus zo openlijk, want men zegt, die anticorruptiewet zegt ook toch, alle politici moeten aangeven hoeveel, wat hun vermogen is. Dat doet niemand toch. En daarom, ik verwijs mensen, go naar VCB, go look om mijn money mee tikken. Mensen die mijn boeken willen komen kijken, om mijn rekening mee tikken naar leverancier. Dan is het open kaart. Waarom ik dit steeds doe, meneer Pinaas? De komende ging, omdat Suriname is aan het verloederen. Letterlijk Suriname is niet meer het Suriname die wij graag willen zien. Mensen lijken alsof ze verlamd zijn. Iedereen kijkt om zijn heen en zegt let it go. Make a go for a go, usaluku seipsa. Politici verrijken zich. De mij tanki, de mandak barares ni kanyang menyang. A fighting spirit voor a volk zou sabi. Like mama sranang, ano demoro. Snap je? Dus daarom zeg ik, het leek alsof regering op regering ons allemaal kapot hebben geslagen. En dat volk is, het leek alsof de mensen verlamd zijn. Er is geen toekomst, jongeren kijken om zich heen. Als je ziet wat in Nigeria gebeurt, geen enkel positieve ontwikkeling waarbij je jongeren ziet zeggen van, hey, dit is niet wat doen in Nigeria, jongen. Snap je, Suribet neemt over in dit hele land. Iedereen is bezig met een Suribet, een top-up op hun mobiel. Iedereen, mensen zoeken naar arbeiders om bouwwerkzaamheden. Anno de. Mensen willen geen Fortnite ontvangen. Mensen willen dagelijks ontvangen. Alleen maar een top-up, to tie in lock. Dat is de ontwikkeling nu in Nigeria waarover ik kan praten. Waar ik jongeren zie zich schuldig maken. Snel money. Tikkie money. En daarom zeg ik weer, ik neem geen enkel ondernemer kwalijk. Suribet Siwa Olo de mij benut. Maar het ligt aan de regering om maatregelen te treffen zodat jongeren, zelf moeders, meneer Pinaas. Moeders, allemaal is Suribet in Nigeria. Dat ben net ook Abra Paramaribo en andere districten, want ik ben niet daar. Ik praat over Nigeria. Dat is gokken, hè? Suribet na gokken, toch? Suribet is gokken. En ik zeg het weer, minute ik Suribet kwalijk aan Mashuma Olo. Uh-huh. Elke ondernemer tegen Mashuma Olo die mij benut. En als wet en beschermde een soort ondernemer is, dan dat hij. Maar ik zeg, het grootste gevaar is dat wanneer regeringen de verantwoordelijkheid niet op zich willen nemen om ons kinderen hier tegen te beschermen. Nee, dat is duidelijk. Mijn oproep. Nee, ik ondersteun je oproep, want dit moeten wij niet hebben, toch? Dat jongeren ook gokverslaafd raken, broer, steeds. En iedereen denkt van, met Suribet word je rijk. Je wordt nooit rijk, hè, met gokken. Het is het gokmental, alibi toch? Maar ja, laatste, kom je tegen van Euroko. Daarom ben ik, het is de hele situatie in het land. Ik heb mijn laatste 50, mijn bijwaan zakken Alisi Anodoro. Moet ik niet kans. En weet je wat men doet? Te de man las aan money dat de mij kon aan wide fucking jong. Je moet rekenen om in een nekse bori. Snap je? En daar is die spanningsveld. Ga je die man rekening geven? Ja of nee? Ja of nee? Wat gaat hij doen? Snap je? Mensen nemen hun kansen op top-up. Omdat de man een wakkananga idee. Tak asana snel money de meki. Maar omdat er geen begeleiding is vanuit een andere instanties. Iedereen wordt gewoon aan hun lot overgelaten. Iedereen kan gewoon naar een shop. Want het staat 18 plus. Maar believe me, brada. Er is geen controle, hè, man. Want op je mobiel, kan je Suribetten. Ja. Tot besluit, Waidu, ja, hoe is het met die schadeloosstelling? Waarom duurt het zo lang dat jij je schadeloosstelling niet krijgt als ex-parlementariër? Want daar heb je recht op, toch? Nee, kijk, broer, ik heb het altijd. Ik hou van confrontatie, ik hou van uitdaging. Waidu is uit de PL gestapt. Het ministerie van Biza valt onder PL.
Waidu is naar de NDP gegaan om de NDP te ondersteunen. En als men politiek rancune wil toepassen op Waidu, waar het gezin van Waidu eronder leidt, dan is dat de prijs die ik betaal door simpel dat ding correct te doen. Na de verkiezing. Want ik vertikte het om het voor de verkiezing te regelen. Snapt u? En daarom zei ik weer, ik ga gebukt. Ik zou mijn huis nooit een ter verpanding leggen bij de bank. Maar soms word je door het leven gestuwd aan de grens dat je valt. En dan sta je op en je zegt van, nee, je staat op en je doet wat je moet doen. Want alle consequenties zijn voor jou. Want de goede bedoelingen, de goede intenties die je had om in de politiek te stappen, om je banken en carrière op te zeggen, die staat nog steeds overeind. En dat is precies mijn boodschap naar een ieder toe. Wanneer je kijkt om je heen en je ziet van, anego, no Friday. Blijf niet in je comfortzone, omdat je denkt dat dat het beste is wat je verdient. Dit land heeft dat extraatje van iemand nodig. Die kleine extra bijdrage die wij bereid zijn om te geven aan dit land, om uit die grote achterstand te geraken. Dat is dat ding, Barara. Dus if you ask me, say them in of in a schadeloosstelling, dan denk ik, ik kan go bellen, minister. Dan loopt niet zo vaak. Toch, stak zij de ine zet aan voor wij doen zo snel mogelijk, want aan mij go gebeurt onder de situatie. Ga ik ook Nee, maar ben mo actie. Je weet het bij mij zo en wederhoor, toch? Dus hier moet je wel correct zijn. Ja, zeker. Want oktober zou het voor moeten gaan. Is Bronto zo mooi, Jono? Hij is zo allemaal een ding, maar loopt niet vaak. Hij is een grote fan van mij, hè. Maar hoe zodanig van je dat aan mij Oreo money achter? Je kan je geld nog niet krijgen. Ja, want alleen zo zijn ze belangrijk, toch? Anders zijn ze niet belangrijk, toch, broer? Dus wat doet hij? Is hij jouw bewust aan het pesten? Is dat het idee wat je hebt? I don't know, broer. Moet ik je want volg jij gewoon de procedure? Huh? Volg jij gewoon de procedure? Kijk, de wet is duidelijk. Elke ex-parlementariër mag zich beroepen. En mijn naam bijdrage mij wel liever. En mijn tegen die maar ook toe mij wel een post naar beleid. Verkering als beleidsadviseur bij grondzaken. Want daar ligt het probleem. Grondtory moet zitten, dus maar. En mij wel liever mijn bijdrage erop. En waarschijnlijk de man. Want ik denk dat zo belangrijk dat wij doen. Moest dat ding altijd in gedachten. Maar dat is mijn situatie hoor, meneer Pinas. Goed, dan moet te weten. Het gaat ook, dit interview gaat ook door Suriname, door de wereld, dat weet je. Dus, ja, dat weet ik, broer. Dus als je nog iets te zeggen hebt, wat je doet, ik geef je nog 2 minuten spreektijd hier. Ik val bij de assemblee. Nee, thank you. 2 minuten spreektijd. Nee, en, ik wil het volk van Suriname oproepen om niet in zichzelf op te geven. Want wat ik zie, de ontwikkeling hier, hoe men zich gedraagt in het verkeer, dat men helemaal geen besef heeft van hoe belangrijk het leven is. Dat men wanneer men door hun wangedrag in het verkeer iemands leven gewoon kan pesten. Maar de schade aan de economie, want we staan er niet bij stil. Elke ongeluk in het verkeer is letterlijk een productiemachine van dit mooie land, zeg maar, kapot slaan. En als onze productiemachines allemaal handicap worden door arbeidsongeschiktheid, de ons gezondheidszorg, zoveel schade door simpel het gedrag van een verkeerdeelnemer. Dus deze, zeg maar, deze oproep wil ik doen dat mensen zich beseffen, brother, laten we beter met elkaar omgaan in dit mooie land. Want het is in tijden van crisis, in tijden waar er geen sprake is van leiderschap, dat het volk echt moet gaan beseffen dat we hier zijn om samen met elkaar dit mooie land op te bouwen. Want als je niet meer kan rekenen op je leiders, dan moet je het gewoon zelf doen, omdat wij dat schuldig zijn aan onze kinderen. Onze kinderen kunnen we gewoon dit niet achterlaten, wat leiders verzuimen te doen. Dat is mijn boodschap, meneer Pinas. Ben je nog bij de NDP, tot besluit? Ik ben nog steeds in Suriname. Jullie weten, en ik heb jullie kennen Waidu zijn profiel al. Zolang een partij dit land wil dienen, zal Waidu altijd daar zijn. Ik heb het ook altijd gezegd, Waidu is geen eigendom van geen enkel politiek partij. Dus je bent, dat Waidu daar altijd. Dus je bent nu ik geen ben lid. Ik ben nog steeds... bij de NDP, ondersteun ze. Oké. Okay. En tot daar. Is Tamara, kan je bellen met de EYD, jongen, waar mijn mama interesse in jou?
Mm-hmm. Nee, meneer Pinas, nou de eventjes politiek terzijde. Uh-huh. Mijn gezin belangrijk, gimme. En de massa sap waidu, de massa tak waidu. Ik struggle mee naar een ding. Want wat vraag zo'n journalist actie me ooit. Waidu, waarom heb je niet gekozen om vandaag rijk te zijn? Ik zeg van nee. Als ik rijk wou blijven, dan zou ik bij de bank blijven. Dan zou mijn leven gezetteld zijn. Ik kan niet met politiek rijk worden. En ik zie mijn volk gebuk gaan onder de situatie. If de mij nyama bita, dan moet nyama bita ook toe. En dat is precies in waar ik nu ben. Over 3 jaren, dat denk ik wel dat ik zelf mijn eigen ding kan doen. Eigen partij. De roep is hard, de roep is luid in Nikeri. Uh-huh. Want wat men ziet met 4 zetels van de VAP in Nikeri, kan men toch niks doen voor Nikeri. Dus de roep uit de Nikeriaanse gemeenschap wordt steeds luider voor een eigen partij. Oké, en die ga jij aanvoeren? Nee, man. Mijn ouderen zijn niet, man. Ik was spitslo, maar ze zijn niet. 41 met Gokbaer. Je bent jong, boy. Toch in de politiek. No, middenveld. Geen maar middenveld. Ik zal niet aanvoerder zijn. Oké. Okay. Hey, bye, de succes. En houd ons op de hoogte. Vooral met die schadeloosstelling van jou wat achterwege gehouden wordt. Ik spreek je heel snel. Dankjewel. Zeker, man. Thank you. Oud-parlementariër Waldo Waidu. William Waidu. Dat is daar, ja. Waldo is William. 1, 2, 3. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.